dat woordje data governance, heb het daar maar niet over. Want zodra je de woord data governance laat vallen, valt iedereen in slaap. De CDO-rol als titel is eigenlijk, in mijn ogen, een tijdelijk fenomeen. En dat zie je ook een beetje in de markt nu. Een mandaat moet je krijgen, krediet moet je verdienen. En die twee gaan samen hand in hand. Hè? Dus dat gevoel hebben dat je klem zit tussen twee delen van de organisatie. En dat je eigenlijk aan de ene kant soort van gedwongen wordt om over technologie te praten. Maar vaak is het ook gewoon bewustzijn. Ja, of mijn lievelingswoord. Ja, maar misschien is het wel, weet je, voor 80% een bewustzijnskwestie. Ik denk dat op C-level dat eigenlijk iedereen een CDO zou moeten zijn. De belangrijkste stap is dat bewustzijn en die ownership creëren. Dat is het allerbelangrijkste. En misschien wel 75% van het probleem. Aldwin, welkom in de studio van As en Delft. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, jij bent afgereisd hier naartoe. Ja. 1,5 uur in de auto. Ja. En, vandaag gaan we het hebben over onder andere jouw ervaring. Jouw weg naar het CDO-schap. En wat je er allemaal onderweg bent tegengekomen. En ook wat data-centric werken precies inhoudt. Ja, althans volgens mij dan. Volgens jou, ja. Daar gaat deze aflevering over. Ja. Dus misschien dat je ons heel kort kunt vertellen wie je bent en wat je hebt gedaan. Ja, nou ja, ik ben, zoals je zegt, Aldwin Tito, 54 jaar. Ik ben eigenlijk van origine, kom uit de IT-hoek, echt de technologiehoek. Ik begon ooit in netwerksystemen, zeg maar netwerktechnologie. En langzaam door de jaren heen richting de datahoek gegroeid. Eigenlijk vanaf zeg maar 2002, 2003 zo'n beetje echt de switch richting data gemaakt. Eerst vanuit een projectmanagement-achtige rol. Vooral heel veel implementaties op dataplatforms, business intelligence, dat soort werk. En na verloop van tijd eigenlijk steeds meer richting data management gegroeid. En daar ben ik nu sinds 2009 ongeveer veel meer op gefocust. Dus de laatste 17 jaar zo'n beetje. Dus dat is een beetje wie ik ben en waar ik vandaan kom, professioneel gezien. Verder, ik ben getrouwd, ik heb 2 zoons. Een van 19, bijna 19. Aanstaande donderdag wordt hij 19, morgen. En mijn oudste zoon is 21. En die mag dan niet meer over kinderen hebben. Hè? Volwassen mannen. Ja. Dus ja, dat is een beetje mijn achtergrond. Ja. En je hebt een passie voor gitaren? Ja, ik speel al heel lang gitaar, vanaf mijn 12e ongeveer. Alleen, ik zeg altijd, de reis is belangrijker dan de bestemming. Dus ik zou niet durven zeggen dat ik er heel erg goed in ben, maar dat is blijkbaar ook normaal als je muziek speelt, dat je eigenlijk nooit helemaal tevreden bent. Dus dat is mijn hobby en dat doe ik met heel veel passie inderdaad, dat klopt. Ja. Is er ook een mooie spiegel die je kunt maken tussen gitaarspelen en je werk in de datawereld? Nou in de zin van daar moet ik even over nadenken. Er is wel een parallel in de zin van dat als je muziek speelt, hè, dan gaat het natuurlijk over de exacte wetenschap. Hè. Dus ik bedoel, je speelt noten om een muziekstuk te kunnen spelen. En, maar binnen de muziekwereld kun je noten ook nog op 15.000 verschillende manieren spelen, weet je wel. Waardoor je een soort van een andere interpretatie van hetzelfde muziekstuk kan spelen. En dat is denk ik wel het verschil een beetje als je het over data hebt. Hè, als ik die brug mag slaan. Tussen de exacte science, dat is wat zijn de feiten, wat staat er in het systeem, wat is de informatie die je beschikbaar hebt. En met name ook hoe wordt die geïnterpreteerd door mensen. En zeg maar hoe laat je die data voor jouw specifieke organisatie spreken. Dus als ik dan de vergelijking moet maken, zou ik die vergelijking maken, denk ik. Ja. We zitten er mooi al meteen heel diep in. Dus dat was denk ik een hele mooie. Hey, ik ben heel erg benieuwd. Naar jou. Je hebt net al eventjes benoemd waar je vandaan komt. Hè? Dus vanuit de technologieachtergrond. Dat je nu wat meer in de data management zit. Op dit moment zit je ook meer in de data office rollen. Althans de CDO rollen. Ik ben ook wel benieuwd hoe je dat in de afgelopen jaren hebt zien ontstaan. Want je hebt natuurlijk al best wel veel gezien in de afgelopen jaren. Ja, nou ja, kijk, ik heb 12 jaar lang voor één organisatie gewerkt. Bijna 12 jaar lang voor Shell in dit geval. En daar ben ik de laatste 6 jaar met name in die CDO-space actief geweest.
Nu op dit moment werk ik als ZZP'er eigenlijk meer als een strategisch adviseur. En kijk, de CDO-rol als titel is eigenlijk, in mijn ogen, is eigenlijk een tijdelijk fenomeen. En dat zie je ook een beetje in de markt nu. Je ziet langzaam dat die rollen dan wel verdwijnen of dan wel worden bijgesteld. En dat heeft te maken met het feit dat data is gewoon een essentieel onderdeel van hoe je je bedrijfsvoering zeg maar inricht. Of zou dat moeten zijn in ieder geval. En als dat zo is, dan is eigenlijk, zou je kunnen zeggen, dat elke C-level leader in een organisatie eigenlijk een soort CDO zou moeten zijn. Hè? Als hij data zou zien Het als liefste een van de component. ja, van als hij het data. zou zien als een van zijn productiemiddelen en hij zou het zien als iets wat belangrijk is, dan zou dat eigenlijk geen discussie moeten zijn. En wat je ziet is dat in heel veel organisaties wel die CDO-rollen ooit zijn ingericht, maar dat vaak het mandaat ontbreekt. Of dat het een rol is die juist heel erg gericht is op technologie, omdat die onder de IT-afdeling valt. Ehm, waardoor het eigenlijk de impact van die rol eigenlijk het is eigenlijk heel moeilijk om impact te hebben vanuit zo'n rol. Ehm, Mijn persoonlijke ervaring is dat als je vanuit een centrale soort corporate organisatie gaat proberen daar het geloof te verkondigen, zeg maar, dat je uiteindelijk te maken krijgt met mensen die gewoon hun dagelijkse werk moeten doen. Ja, en die zullen je altijd de vraag stellen van ja, what's in it for me, what's in it for us? Hoe gaat het onze organisatie verder helpen? Dus als CDO of in een CDO-achtige rol is het belangrijk dat je heel dicht tegen dat bedrijfsproces aan zit als je impact wil hebben. Maar ja, dat is vaak niet hoe het gepositioneerd is. Vaak is het in een soort corporate omgeving, soms ook nog onder een IT-functie. En dat betekent dat je ja, wat verder af zit van daar waar het werk echt gebeurt, zeg maar. Vanuit de bedrijfsprocessen gezien. Ja, dus daar zit dan denk ik ook meteen een kleine tip. Ja, nou ja, dat is in ieder geval mijn ervaring. Is dat weet je, als je daar impact wil hebben, dan moet je echt dicht naar die business toe kruipen. En met name, wat heel belangrijk is ja, ik zou bijna zeggen het luisteren, maar dat is denk ik vrij logisch. Maar luisteren bedoel ik mee van joh, niet alleen luisteren, maar ook horen, zeg maar, wat er gezegd wordt. Want kijk, data is een product van hoe er gewerkt wordt, grofweg gezegd. Ja. En het voedt een ander deel van de organisatie, of het voedt terug naar de organisatie om te zorgen dat je zeg maar kunt verbeteren of dat je een bepaald resultaat bereikt. Ehm, eh, Op het moment dat je niet snapt, of op het moment dat je geen idee hebt hoe er gewerkt wordt, hoe er werkelijk gewerkt wordt in een organisatie, dan is het heel erg moeilijk om te gaan bepalen waar je aan moet voldoen binnen je datastromen en binnen je data kwaliteitseisen. Om te zorgen dat die data dan van waarde is op een later moment voor de organisatie. Dus je moet, in mijn geval, als je het over de industrie hebt, ja, het is wel belangrijk dat je snapt dat als je in een energiebedrijf werkt die in de energiemarkt zit, hoe opereert een asset? Weet je, hoe wordt in het geval van olie en gas, hè, als je in een raffinaderij komt, dan is het wel belangrijk dat je snapt hoe zit een engineeringproces ongeveer in elkaar en hoe zit een maintenanceproces ongeveer in elkaar en wat zijn de uitdagingen waar die mensen tegenaan lopen. Anders zie je alleen maar data. Ja, nou ja, om dat te kunnen interpreteren van wat dat dan betekent vanuit een dataperspectief, is dat heel erg belangrijk. En andersom is het precies hetzelfde. Hè? Dus op het moment dat je daar, of andersom, op het moment dat je investeringen gaat doen in die space, dan is dat een hele belangrijke factor die je mee moet nemen. Ehm, dus dat is een beetje hoe ik het altijd heb benaderd. Maar dat is ook de reden waarom dat ik geloof dat het veel waardevoller is om data als capability of als skill, zo je wil, data management, om dat in bedrijfsprocessen te embedden. Dat is echt, voor mij, in mijn ogen, voor de toekomst cruciaal, omdat ja, als je datacentrisch wil werken of een goede datacultuur wil opbouwen, dan begint het daarmee. Ja, dan raak je me vast mooi aan, want dat was inderdaad mijn volgende vraag is, wat betekent volgens jou datacentrisch werken en hoe ziet dat eruit? Nou, de essentie in mijn ogen ervan is dat je beslissingen neemt op basis van feiten. Dus echt als de center.
Ja, weet je. En ik denk, we zitten in een unieke situatie dat technologie, misschien wel voor het eerst in de geschiedenis, als je het hebt over informatietechnologie, dat informatietechnologie eigenlijk veel meer kan dan waar op dit moment gebruik van wordt gemaakt. Hm. Hè. Dus de technologische ontwikkeling is zo hard gegaan de laatste 10, 15 jaar, dat de technologie eigenlijk niet meer de remmende factor is. De remmende factor is eigenlijk alles wat je erin stopt om daar waarde uit te Mhm. creëren. Hè? Dus of je het nou over AI-modellen of predictive modellen hebt of wat dan ook. Dus dat is heel anders dan pakweg 15 jaar geleden, waar wat je zag in de industrie of in de markt, zag je dat bedrijven eigenlijk veel meer wilden, maar dat eigenlijk technologie de beperkende factor was. Hm. Doordat de verwerkingssnelheid van informatie was bijvoorbeeld te laag. Nou ja, noem maar op, Hm. tal van redenen. Investeringen te hoog, et cetera, et cetera. Nu is het eigenlijk andersom. Dus wat je daardoor ziet, is dat bedrijven zich zijn gaan realiseren dat op het moment dat jouw basis niet op orde is, en de informatie die je erin stopt niet op orde is, dan gaat het je nooit lukken om goede beslissingen te nemen. Nee. Hoe goed je technologie ook is. En ja, je kan natuurlijk hier en daar een beetje bijspijkeren. Maar de basis blijft toch dat je vanuit je bedrijfsprocessen, ja, je datakwaliteit en de manier waarop met data wordt omgegaan, dat je dat moet beheersen. Ja. In mijn ogen. En dat is dan ook eigenlijk een beetje de center van waarvoor doen we het? En waarvoor hebben we die data nodig? En dan pas waar halen we het vandaan en welke technologie hebben we nodig? Ja, en met name, en dan kom je dus terug op waar we net over hadden, weet je, met name het snappen van, joh, de toepasbaarheid van die data in een bedrijfsproces. Hm. En niet alleen maar ten opzichte van hoe men nu werkt, maar ook ten opzichte van hoe kunnen we de manier van werken verbeteren door beter controle te krijgen over informatie. Ja, dat vereist een blik vanuit het bedrijfsproces. Hm. Er is geen andere manier om het te doen, in mijn ogen. Hm. En ik denk dat het ook wel een mooi is dan het verschil tussen wat je tot nu toe allemaal gezien hebt in de financiële sector. Want je hebt wat dat betreft best wel een mooie brede ervaring, denk ik. Ja. Het grootste verschil in hoe mensen daarmee omgaan in dan de financiële sector, in de industrie of in dit geval dan dus de veiligheidskant. Nou, kijk, het grootste verschil in mijn ogen, hè, want mijn bescheiden mening. Maar als je kijkt naar de financiële sector, is natuurlijk een datasector. Hè. Er is niemand gaat meer. Nou ja, dat is niet waar trouwens. Er zijn nog steeds mensen die met munten naar de bank gaan om Hm. geld te storten. Maar in essentie is de financiële sector een data georiënteerde sector geworden. Dus op het moment dat daar de data niet onder controle is, dan voelt men daar onmiddellijk de pijn van. Hm. Nog even los van alle compliance zaken waar ze mee te maken hebben. Ik denk dat het grote verschil met de meer industriële wereld, hè, dus dan heb je het over de manufacturingwereld, of je hebt het over olie en gas, of je hebt het over nou, misschien ook wel hoe heet dat, netbeheerders en dat soort organisaties, is dat er een hele grote focus is op de fysieke productiemiddelen, hè, om Ja. het dan zo maar te noemen. En dat is een wereld waar traditioneel, waar die productiemiddelen tastbaar zijn. Hè, en daardoor is data vaak, nou, ik zou het geen ondergeschoven kindje, maar laat ik zeggen, het is niet de eerste gedachte die mensen hebben op het moment dat ze vinden dat ze de organisatie moeten verbeteren. Ja. Vaak wordt er gekeken naar de fysieke productiemiddelen. Ehm, Veel meer dan dat het naar data wordt gekeken. En dat is wel een belangrijk verschil, denk ik. Voelt ergens ook wel logisch als je de opdracht krijgt om ergens een boutje aan te draaien. Ja, dan komt daar misschien wel data uit. Alleen ja, Ja. je komt naar die plek toe om het boutje aan te draaien. Ja. Er is één uitzondering overigens. Dat is trouwens een goeie wat je nu zegt. Want er is één uitzondering. Dat heeft natuurlijk de compliance kant. Hè. Dus je ziet wel dat de regelgeving is heel streng. Hè. Zeker in bepaalde industrieën. Dus je hebt een verantwoordelijkheid. Niet alleen maatschappelijke verantwoordelijkheid. Maar ook een wettelijke verantwoordelijkheid om te zorgen dat je zaken op orde hebt. Dus daar wordt zeker aandacht aan besteed. Hè. Daar is heel veel aandacht voor. Ehm, Maar dat je die informatie ook kan gebruiken om je organisatie beter te laten functioneren. Dat is vaak niet het eerste waar men aan denkt. Hm. Dus dat is wel een belangrijk verschil, denk ik. Hm. Ja. Misschien dat je ook iets kunt delen over hoe je nu ervoor zorgt dat je veilig kunt werken aan de hand van data. Daar ben ik wel erg benieuwd naar. Nou ja, kijk,
als je in de industrie, zeker in de industrie waar gevaren voor personeel zeg maar op de loer liggen, hè, ehm, daar, ehm, daar worden elke dag beslissingen genomen. En die beslissingen leiden tot, ja, tot het blootstellen van mensen aan potentieel gevaar. Hm. Dus je kunt je voorstellen dat je op het moment dat je een beslissing moet nemen als leidinggevende in die wereld, dat het toch wel heel erg belangrijk is dat je de feiten op orde hebt Hm. voordat je iemand een fabriek instuurt, Ja. weet je? En voordat Anders wordt je, het heel dus daar spannend. moet je een Ja. gevoel bij hebben. Ehm, en ik denk dat dat nu heel vaak een heel arbeidsintensief proces is. Dus er zijn in de industrie werkt men met safety barriers. Hè, dus die worden vaak ingericht op basis van ervaring vanuit het verleden, waarin men kijkt van oké, wat zijn de gevaren waarvan we weten dat ze bestaan? Hm. Hoe kunnen we daar doublechecks inbouwen? Om te zorgen dat we geen beslissingen nemen die ondoordacht zijn. Hm. Of waar we zaken over het hoofd hebben gezien. Misschien een betere uitspraak. Maar het is een vrij arbeidsintensief proces. En vaak heeft dat ook te maken met het verzamelen van informatie. Ja. Hè? Ehm, ehm, eh, Waar heel veel winst zou kunnen liggen als je het vanuit een HSSE-perspectief, dus Health, Safety, Security en Environment perspectief kijkt, is dat op het moment dat je data goed op orde hebt, ehm, dan maakt dat proces wel meer betrouwbaar en met name ook veel sneller. Ehm, eh, ehm, helemaal weggaan van menselijke checks, dat zal nooit gebeuren. Nee. Dat zal nooit gebeuren. Want Dus je het moet zal dan ook nooit zo zijn dat althans, ik geloof daar niet in. Het gaat niet gebeuren voordat ik met pensioen ga, laat ik het dan zo zeggen. Maar weet je, een AI-model gaat uiteindelijk geen beslissing nemen of iemand wel of niet een bepaalde ruimte in moet lopen in een fabriek. Hm. Daar zullen altijd checks en balances moeten zijn. Er zullen altijd safety barriers moeten zijn die door mensen worden beheerst. Maar het voeden van die safety barriers en het zorgen dat je op een makkelijkere manier en een betrouwbaarder manier inschattingen kunt maken. Ik denk dat daar wel hele grote stappen gezet gaan worden de komende jaren. Ja. En dat komt ook omdat de hele operational technology wereld, en heb je het over sensors en dat soort zaken, robotisering in de industrie neemt wel een vlucht. Dus het aantal betrouwbare databronnen neemt toe, als je het zo maar zo zeggen. Dus dat zal ongetwijfeld een factor gaan worden. Ehm, ja, dat is eigenlijk hoe ik daar tegenaan kijk. Het is ook niet nieuw, hè, want je moet je ook realiseren dat toen, ja, in de rare, maar toen 200 jaar geleden als er schepen handelsschepen werden weggestuurd de wereld over, dan werd er ook een risicoberekening gemaakt. Dus dit proces is niet nieuw. Het Nee. is iets wat al heel lang bestaat. Niet alsof we nu pas gaan nadenken over wat Nee. veilig is en hoe we. Exact. Het weet is je. alleen sneller en opgeslagen. Ja, maar ik denk wel wat nieuw, hè, ehm, wat zeg maar wel zal veranderen, is dat de mensen die in die wereld werken, dat die waarschijnlijk meer data georiënteerd gaan worden, in beginsel, Hm. om zichzelf te ondersteunen bij dat werk. Dus in die zin is HSSE is een mooie drijfveer Hm. voor organisaties om de weg te openen naar meer datacentriciteit. Betere beheersing van je bedrijfsprocessen. Ergens voel ik er ook alweer een soort van spanningsveld als ik dan nadenk over de veiligheid van mensen. En wat moet je daarvoor doen? Welke data moet je daarvoor verzamelen? Welke investeringen moet je doen? Daar komt dan op een gegeven moment ook een prijs voor. Ja, maar die is er nu ook al. Ja. Want het is niet zo dat nu mensen een beslissing nemen zonder dat er data is. Hm. Alleen wat je nu ziet is dat op het moment dat er een beslissing moet worden genomen, dan vindt er vaak nog additioneel onderzoek plaats om te verifiëren dat de informatie die men heeft gekregen, dat Hm. die ook echt klopt. Maar dat heeft meer te maken met de betrouwbaarheid van die informatie. Maar Hm. het is niet zo dat bedrijven daar nu, ehm, los van het feit of zeg maar de financiële kant daar leidend zou moeten zijn. Ik vind van niet, maar oké. Hm. Weet je, de omslachtigheid, of eigenlijk het gevaar zit hem veel meer in het feit dat de snelheid van beslissingen nemen misschien wel negatief wordt beïnvloed door het feit dat niet alle zaken zeg maar direct beschikbaar zijn. Niet alle data direct beschikbaar is op het moment dat je het nodig hebt. Ja. En die balans vinden, dat is denk ik heel erg belangrijk Ja. in de industrie.
Je kan nooit alles weten, je kan nooit alle data verzamelen ook. Nee, en wat heel belangrijk is, je moet ook duidelijk onderscheid maken tussen wat is bedrijfskritisch. Ja. Dus welke informatie is bedrijfskritisch en welke informatie is minder belangrijk. Dat is een hele belangrijk onderscheid, want weet je, de hoeveelheid informatie en data die verzameld wordt in organisaties is enorm. Mhm. Dus je moet wel een soort van, ja, laat ik zeggen, een gecalculeerde keuze maken van, goh, weet je, wat zijn voor mij de stuurmechanismen waar ik naar op zoek ga binnen mijn data? Zie je nu wel dat de mensen die daaraan werken, dat die ook al wel in staat zijn om die data te interpreteren? Ja, ja, want er is niemand die een fabriek bouwt zonder naar informatie en data gekeken te hebben. Hè? Ja. Ik bedoel, ik moet er niet aan denken dat er een brug wordt gebouwd zonder dat er een berekening is gemaakt Nee, over wat de draagkracht van die brug is, nee. hè, om het zo maar te zeggen. Dus het is niet zo dat de mensen die in de industrie rondlopen, dat die niet data georiënteerd zijn. Nee. Dit gaat veel meer over hoe maak ik informatie en data beschikbaar voor die mensen, zodat het bruikbaar is in hun manier van, of in hun werk, zeg maar, in hun dagelijkse werk. Ehm, dus het is niet zozeer, in die zin is het niet zozeer een culturele verandering in hoe mensen in de industrie omgaan met data in hun dagelijkse werk. Hm. Het is meer een verandering in hoe zorg ik ervoor dat ik informatie die verzameld is, hoe zorgen we ervoor dat die goed en betrouwbaar is? En hoe zorg ik dat dat bij de juiste mensen komt op het juiste moment? Hm. Dat ze het nodig hebben. Ehm, weet je wel, als je zeker in de industriële wereld, als je met ingenieurs gaat praten, ik denk dat de meeste daarvan graag meer informatie willen hebben en meer betrouwbare informatie. Dat denk ik echt. Ja, die zijn echt Kan. wel heel erg bewust ook van waarvoor ze die informatie nodig hebben. Ja, ja. Weet je, ik vergelijk het wel eens met een arts. Weet je wel, een arts gaat ook niet opereren zonder dat hij heeft vastgesteld wat hij moet doen. Hè. Er worden uiteraard fouten gemaakt. Mensen maken fouten, zou ik zeggen. Maar als je het even grosso modo bekijkt, er is natuurlijk niemand er is natuurlijk geen enkele chirurg die zomaar aan een operatie gaat beginnen zonder dat hij weet wat hij moet doen. Nou, dat geldt voor Gelukkig ingenieurs niet. precies. Nee, dat geldt voor ingenieurs exact hetzelfde. Ja. En ik denk ook dat in die wereld dat daar eenzelfde soort ethische benadering geldt. Ook omdat mensen die in dat werk zitten zich realiseren dat als ze een fout maken, dat mensenlevens Dat kan maakt het wel kosten. makkelijker. Het is heel duidelijk waarvoor je het doet. Als het een paar euro's meer of minder scheelt door een foute beslissing te maken, zullen mensen misschien minder gedreven zijn om te denken van, nou ja, ik Ja. moet die euro besparen dan een collega besparen, om het zo te zeggen. Ja, ja. Dus Nou, dat helpt wel, denk ik. Ja, dat denk ik ook. Ik denk dat je daar gelijk in hebt. Ik denk ook dat op het moment dat mensen zien dat ze voordeel kunnen halen uit goede informatie en data, dan heb je een groot deel van het probleem opgelost. Maar vaak is het ook gewoon bewustzijn. Ja, dat Of is mijn lievelingswoord. ja, maar misschien is het wel, weet je wel, voor 80% een bewustzijnskwestie. Dat geloof ik En wel. niet zozeer een mentaliteitskwestie of zo. Ik geloof ook dat als we dat zeg maar kunnen nabootsen of als we dat kunnen spiegelen in hoe ze dat daar doen, waar duidelijk het is dat het mensenlevens redt, het doel is heel duidelijk. En hoe duidelijker het doel is, des te makkelijker het denk ik ook is om op die manier mee te komen. Als het gaat over, ja, dat ik net al even kort zei, euro's besparen in een financiële instelling bijvoorbeeld. Ja, iemand kan wel bijvoorbeeld iets lenen of niet iets lenen als er een verkeerd besluit wordt genomen. Dat is vervelend als je net een Ja. nieuwe hypotheek wil nemen in de plek waar je zo graag wil wonen. Maar het kost geen mensenlevens. Nee. Nee, nou ja, goed, nee, dat is absoluut waar. Ja. Maar ik denk ook wat ook speelt, is dat je, ehm, en dat mag ik wel hier zeggen, denk ik. Weet je, als je gewoon in de industrie kijkt, dan is eigenlijk de veiligheid van mensen, bij alle bedrijven waar ik gewerkt heb althans, staat de veiligheid van mensen altijd voorop. Hm. En ja, daar zit een tegenhanger aan van, weet je wel, wat zijn de controles die je in je proces kan inbouwen om dat te bereiken? Dat staat allemaal niet ter discussie. Waar het meer over moet gaan is hoe zorg ik ervoor dat die controlepunten kwalitatief goed zijn, maar dat ik die op een bedrijfseconomische manier zo goed mogelijk kan inrichten. Maar wel met kwaliteit voorop. Uh, ik denk dat de meeste bedrijven waar ik mee gesproken heb, die dat allemaal wel in hun vaandel hebben. Ik bedoel,
Dus we leven niet meer in 1900, hè, waar kinderen zeg maar aan de productielijn stonden. Nee, gelukkig niet Zonder meer, nee. hè, maar dat weet je, we leven natuurlijk wat dat betreft in een hele andere wereld. En ik denk dat het besef in de industrie er echt wel is dat ja, weet je, dat je incidenten zoveel mogelijk moet voorkomen. Ja. En dat staat nog los van wetgeving, hè, want compliance is natuurlijk één ding. Maar ik denk dat safetybeleid bij organisaties veel verder gaat dan alleen maar een discussie over ben ik compliant of niet, weet je. Ja, maar daar heb je denk ik ook wel de ethiek in de juiste vorm. Dus dat je ook echt, je voelt het, dat voel je. Dat is belangrijk. Ja, Dus ik denk dat dat bewustzijn daarover heel belangrijk is. En ik denk dat andere branches daar wel van mogen leren. Als ze dat iets meer op diezelfde manier zouden vertalen naar hun eigen werk. Dus waarom is dit zo belangrijk dat we dit doen? En ik vind dat daar in organisaties ook wel wat meer aandacht mag komen. Ik denk dat we dat wel kunnen leren. Van joh, maak nou duidelijk waarvoor we het doen. Zorg ervoor dat mensen het ook echt belangrijk vinden. En dan wordt het ook veel makkelijker om een verandering in gang te zetten. dat is absoluut waar, ja. Ja. Maar dan heb je het ook over een breder onderwerp dan alleen maar HSSC. En dan heb je het meer over van, joh, wie willen wij als organisatie zijn? Ja. En wat is ons doel voor de komende 10, 15 jaar? Wat dan ook je termijn is waarop je die strategie wil bepalen. Maar dan met name, hoe ga je dat doel dan bereiken? Even puur vanuit de bedrijfsprocessen gezien. En dat zou in principe leidend moeten zijn in de keuzes die je maakt voor de focusgebieden op het gebied van informatie en data. Ja, weet je, iedereen vindt het belangrijk om een goede lunch te eten, weet je wel. Maar dat wil niet zeggen dat het menukaart in het bedrijfsrestaurant bedrijfskritisch is. Snap je? Nee. Dus dat is een beetje een flauw voorbeeld. Maar ik wil er alleen maar mee aangeven dat ondanks dat dingen belangrijk zijn, wil niet zeggen dat ze ook bedrijfskritisch zijn. Nee. Zeg maar. Dus daar moet je als organisatie wel onderscheid in maken. En ik denk ook, en dat is heel belangrijk, dat je heel erg moet denken vanuit end-to-end workflows, zou ik bijna zeggen. End-to-end processen, waarin je veel meer kijkt naar waardeketens. Dus hoe zorg ik ervoor dat de data die een waardeketen ondersteunt op orde is door de hele keten heen. In plaats van dat je in de silo's in de organisatie gaat proberen alle data te fixen in die specifieke silo. Dus ik denk dat dat ook een hele belangrijke is. Ook omdat kijk, bedrijven hebben niet de tijd en het geduld om jarenlang te sleutelen aan data zonder dat daar een uitkomst is. Ik denk ook dat niemand daar blij van wordt. Als je niet begrijpt waarvoor je het doet. Nee, maar ik denk dat dat ook de reden is waarom dat de CDO-rollen in de wereld, zeg maar, waardoor je ziet dat daar een teruggang is geweest. Omdat met alle goede bedoelingen, en voor een deel ligt dat, of voor een groot deel ligt het ook aan de manier waarop die rollen gepositioneerd zijn. Maar het waren toch vaak rollen die bezig waren met het uitrollen van data governance of een specifiek gebied op specifiek datagebied, zeg maar, verbeteringen aanbrengen in een soort van silo-vorm. Terwijl het veel meer zou moeten gaan over hoe connect ik al die bedrijfsprocessen aan elkaar, zodat ik met de informatie en data die ik heb, een bedrijfsresultaat kan verbeteren. En hoe zou je dat dan ideaal aanpakken? Ja, wat voor mij belangrijk is dat op het moment dat je een use case in een organisatie detecteert, de vraag die je altijd moet stellen is de so what vraag, weet je. Dus wat als we dit oplossen, wat schiet het bedrijf daarmee op? Kijk, use cases zijn overal te vinden, hè, of improvement opportunities, zeg maar. En als je in een organisatie, ik hou geregeld workshops en dergelijke, en dan hoor je allemaal ideeën over, maar dan zouden we dit kunnen doen, dat kunnen doen. Maar uiteindelijk moet het vertaald worden naar de bottom line. En die bottom line kan zijn, we zijn in staat om beter te functioneren tegen lagere kosten, waardoor onze marge omhoog gaat. Of we boren een nieuwe markt aan. Of we verhogen onze safety voor onze medewerkers. Hè. We verlagen het ziekteverzuim. Of we moeten compliant zijn. Maakt even niet uit, noem maar op. Maar zodra je een idee hebt voor een verbetering, en je kan het niet plaatsen in wat de strategie van de organisatie is en wat de doelstelling van de organisatie is, dan is dat voor mij een reden om te zeggen, parkeren, niet doen. Ja. Of in ieder geval niet nu doen. En vind je dat dan ook de verantwoordelijkheid van de CDO om daar dan op te sturen als we alleen kijken naar datacomponent? Ja, alleen de CDO-rol is vaak niet equipped in organisaties om die keus te maken. Het is vaak een dienende rol. Dus het betekent dat senior management in een organisatie zegt van ja, maar wij vinden dit belangrijk, we gaan het toch doen. Terwijl je misschien vanuit een dataperspectief al kan zien van ja, weet je,
het heeft niet zoveel nut, omdat we gewoon die waardeketen niet op orde hebben. Ehm, dus de vraag is altijd van ja, is een CDO dan gepositioneerd om daar tussen haakjes dat gevecht te voeren, zeg maar, intern? Mijn ervaring is in heel veel organisaties dat vaak niet het geval is. Maar Ehm, zouden ze dan iets toe moeten voegen aan de rol? Of hoe? nee, ik denk dat het puur te maken heeft met mandaat. Hm, Ehm, en krediet. En mandaat moet je krijgen, krediet moet je verdienen. hm, En die twee gaan samen hand in hand. Hè? Dus, maar het begint uiteindelijk wel met weet je, ben je zeg maar op C-niveau, hè? Eh, op executive niveau, zeg maar, op C-level executive niveau, ben je daar een serieuze gesprekspartner of niet? hm. En ja, weet je, als de organisatie daar niet klaar voor is, of de organisatie positioneert het niet op die manier, ja, dan wordt het heel erg lastig om het verschil te maken. Ja. En dan kun je nog zulke mooie plannen hebben. Maar ja, als ze niet landen, dan, ja, dan wordt het toch best wel lastig natuurlijk. Ja, exact. Maar dit is ook de reden waarom dat ik denk dat die CDO-rol eigenlijk een tijdelijk fenomeen is. Omdat ik denk dat op C-level dat eigenlijk iedereen een CDO zou moeten zijn. Hm, Hè, als je data en informatie naar de toekomst toe serieus neemt als een productiemiddel of als een belangrijk hoe noem je dat, element in hoe je je bedrijfsvoering voert, dan is eigenlijk elke C-level executive is een CDO. ja, Ehm, ja, en dan heb je meteen de uitdaging benoemd, want de kennis van data in die wereld is vaak heel beperkt. ja. Ja, eigenlijk zal de CDO dan eerst zijn C-level collega's een beetje meer data-minded moeten maken voordat hij, Ja, ook überhaupt voordat hij weg zou kunnen. Eigenlijk is het dan meer de manager van data tussen C-level. ja, Als ik dit dan zo hoor, ja, wat heel erg belangrijk is. ja, ja. Kijk, het gekke is dat hoe kan ik die vergelijking maken? Het gekke is dat op het moment dat het over finances gaat in een organisatie en je praat met een chief financial officer, dan zal een chief financial officer zeggen dat al zijn collega's op dat niveau allemaal voldoende financiële kennis moeten hebben om de bedrijfsvoering op een goede manier uit te kunnen voeren. En die CFO is het slot op de deur die uiteindelijk alles bij elkaar brengt Hm, en rapporteert over het bedrijfsresultaat. Maar zodra het over data gaat, dan praat niemand meer zo. dan is hij ineens niet alleen het slot, maar ook de deur. Ja, Ja, weet je? En het gekke is dat die financiële prestaties van een organisatie voor een belangrijk deel wel afhankelijk zijn van, ja, van die datastromen. ja, die uit processen komt. Dus Ja, het is eigenlijk een heel. Ik denk dat het gewoon een groeipad is waarin we zitten. En waar het uiteindelijk. Ben ik van overtuigd waar het uiteindelijk op uit zal draaien. Is dat je op dat niveau. Dat mensen veel meer databewust moeten zijn. ja. Dat is ook het goede van de technologische ontwikkeling die er is. Hè? Mhm. Dus het feit dat iedereen nu naar AI kijkt. Agentic AI of generative AI. Maakt even niet uit. Maar dat op zich is heel goed vanuit het databewustzijn. De groei van databewustzijn. Ja. Maar het gevaar is dat iedereen naar AI kijkt en denkt van oké, ik koop technologie en daarmee zijn al mijn problemen Mhm. opgelost. Ja, en Dat is ik de heb andere kant. ook het idee dat mensen veel geïnteresseerder zijn in wat kan het allemaal? En hoe kan ik het allemaal inzetten dan waarvoor zouden we het moeten inzetten? Ja, maar dan kom je eigenlijk terug op waar we het net over hadden. Hè? Dus Ja, hoe koppel je zeg maar die technologie en de informatie die je erin stopt, hoe koppel je die terug aan je bedrijfsstrategie ja, en je doelstelling? ja. En Daar zijn we weer iets te technologiegericht en minder informatiegericht. ja, maar ik denk dat dat de story of our lives is, zou ik Ja, bijna zeggen. Weet je, in de jaren dat ik in ieder geval werk, is ja, dat altijd al het geval geweest. ja. Kijk, het is ook het idee dat je bedrijfsprocessen beter wil laten functioneren door middel van informatie of informatietechnologie is natuurlijk niet nieuw. Ik Mhm. bedoel, in de jaren 90 van de vorige eeuw was dat ook al het doel. Hè? Eh, alleen wat bedrijven doorgaans doen, is ze investeren heel veel geld in technologie, maar creëren eigenlijk niet de voorwaarden daaromheen om die technologie dan ook succesvol te maken, die informatietechnologie. Maar waar komt dat dan door? Willen we als mensen dan toch liever met technologie bezig zijn dan met de informatie die eruit komt of met het doel? Nou, ik denk dat, ja, ik zeg wel eens van joh, het Chief Information Officer zou eigenlijk een Chief Information Technology Officer moeten heten. Want in heel veel bedrijven
ligt de focus van de CIO-functie vaak op de technologie en op het onderhouden van het applicatielandschap en zorgen dat er een goede cloud-strategie is. En allemaal heel belangrijk, weet je wel. Daar is geen enkele twijfel over. Ehm, en in de bedrijfsprocessen, laat ik zeggen, de chief operating officers en de chief executive officers, weet je, die zijn vaak veel meer gericht op het bedrijfsprocessen en op hoe werkt de organisatie, hoe zorgen we dat we een maximaal resultaat krijgen. En data is vaak valt er een beetje tussenin. Dus de een neemt van de ander aan dat die daar de boel onder controle heeft. Ja. Terwijl en men kijkt elkaar een beetje aan, zo gezegd. En, Laten we maar een data officer erboven, zodat die er dan maar verantwoordelijk voor is. ja, maar Zo dat is voelt het een beetje. dat is wel een beetje wat er gebeurd is, Ja. weet je. En zo van, ja, wij hebben er geen verstand van. En Dus we moeten er wel maar, iets mee. ja, Dus laten we een rol creëren. waar dan het liefst ook nog een Maar C'tje voor staat. Maar we weten niet precies wat die persoon dan moet gaan doen, weet je. En dan kom je dus in situaties dat CDO's het gebeurt natuurlijk wel dat CDO's eigenlijk meer bezig zijn met het assignen of het toewijzen van data governance rollen, weet je wel. Ja. En het soort van neerzetten van data management-achtige organisaties. Van beleggen. Ja, weet je, terwijl natuurlijk daar helemaal niet over zou moeten gaan. Het zou moeten gaan, in mijn ogen althans, over datakwaliteit. Dat is de uitkomst van data management is een middel om iets te bereiken. En iets wat je wil bereiken is goede datakwaliteit, zodat je bedrijfsprocessen goed ondersteund worden. Dat is toch een beetje het hart van de organisatie, de datakwaliteit. Ja, dat zou je wel zeggen, ja. Ja. Ik bedoel, er is niemand die een productielijn bouwt om een slecht product te bouwen, denk ik. Nee, dat denk ik niet. Nee. Maar dat is ook weer, weet je, dat is Ja. interessant is. Op het moment dat je met mensen in bedrijfsprocessen praat en je praat daar op deze manier over, dan begrijpt iedereen het ook. Dus je moet ook, als je vanuit want dan kijk ik even in de spiegel, voor ons als data mensen, laat ik het dan zo zeggen. Je moet je wel realiseren dat het onze taak is om deze materie begrijpelijk te maken voor mensen waar het niet hun core business is. Dat ben ik met je eens. En dat is natuurlijk wat vaak vergeten wordt. Als je vanuit de CDO-rol een houding aanneemt van ja, weet je, vertrouw me maar. Ja, dat gaat hem niet worden. Weet je. De krediet bouw je op door begrip te creëren, maar door ook dingen in context te plaatsen van jouw bedrijfs. Dat is toch een beetje En marketing. je stakeholders. Ja, noem het marketing, Ja. interne marketing, zo je het wil noemen. Ja. Maar die context is heel erg belangrijk. Dus dat is wel een ding, denk ik, wat in die CDO-rollen wat vaak parten speelt om succesvol te zijn. Dus eigenlijk ook wel een oproep aan de CDO's. Ja, zo zou je het kunnen noemen. Ja. Ja. Nou ja, goed, kijk, ja, ik denk dat, hoe moet ik dat zeggen? Ik denk dat CDO's die in zo'n rol zitten, laat ik het zo zeggen, dit is mijn ervaring, maar ik denk dat heel veel CDO's dit wel herkennen. Dat gevoel hebben dat je klem zit tussen twee delen van de organisatie en dat je eigenlijk aan de ene kant soort van gedwongen wordt om over technologie te praten, terwijl jouw baan eigenlijk zou moeten gaan over hoe creëer ik een cultuur of een bewustzijn rondom data. Voordat ik over technologie begin te praten. Ik denk dat heel veel CDO's daar tegenaan lopen. Dat geloof ik ook wel. Ik ben de laatste tijd veel met CDO's in gesprek ook. En dat is eigenlijk wel een beetje de rode draad die ik terughoor. Ja, het is echt heel lastig. En want dat wil ik wel bijna benadrukken. Het is namelijk niet een makkelijke rol. En ik weet je wel, een anekdote. Als de persoon dit toevallig ziet, dan weet hij meteen, weet de persoon meteen wel over wie ik het heb. Maar er was ooit eens een IT-manager die tegen mij zei van, goh, dat woordje data governance, heb het daar maar niet over. Want zodra je de woord data governance laat vallen, valt iedereen in slaap. Weet je? En dat heb ik altijd onthouden, omdat het geeft heel duidelijk aan dat niemand het daarover wil hebben. Nee. Het is, weet je wel, daar moet je het pas over hebben als het bewustzijn er is dat het belangrijk is om dat je care voor data hebt, zeg maar, in de organisatie. Ik geloof ook dat je het beste in heel veel discussies gewoon het woordje data even weg kan laten. Ja. Omdat het dan enerzijds al een stuk makkelijker is. Het is 50% al makkelijker, omdat mensen niet gaan denken, wat is dat precies? Klopt.
En ik denk dat je het ook helemaal niet moet hebben over wie is waar verantwoordelijk voor, maar veel meer van, joh, wat doe je al? Wat draagt daaraan bij? Daar zit al een stukje eigenaarschap in. En dan is eigenlijk de enige stap die je nog moet doen, is dat eventjes formeel beleggen, zodat diegene er ook een verantwoording over af kan en moet geven. Ja, En dan heb je data governance ingericht exact. op een niveau waar je niet gaat komen als je een vacature uit gaat zetten, in de hoop dat daar iemand dan op gaat solliciteren, die dan ook nog even alle domeinkennis al heeft van de Nee, persoon die dat nu toch al doet. exact. En dan Ja. vervolgens ook nog de datakant snapt. Nou, wat jij beschrijft is ownership. Hè, dus als je ownership hebt in een organisatie, dan is het governance model wordt alleen nog maar een ondersteunend, Ja. Naam opschrijven en ja, een beleggen. tik in de box, zeg maar, Ja. weet je. En die ownership kun je alleen maar creëren door dingen, in dit geval data, door in context te plaatsen wat die data dan kan betekenen voor een bedrijfsproces of voor een bepaalde opportunity die een organisatie heeft. Ja, en ik denk ook gewoon de afspraak maken over je hebt een bepaalde rol in een bedrijf. Daar doe je iets mee. Of je maakt data of je krijgt data. En dat geef je dan weer door. En daar zit een bepaalde verantwoordelijkheid omheen. En daar willen we een stukje ownership over afspreken. Ja, maar als je het zo beschrijft, dat is denk ik, ik denk dat je het heel goed beschrijft, want dat is precies, laat ik zeggen, de procesmatige benadering van data. Kijk, eigenlijk is data, beetje gek, data management gaat eigenlijk niet over data, Mhm. in mijn ogen. Als je kijkt naar de functie, de data management functie of de CDO-rol, gaat eigenlijk over het enabelen van bedrijfsprocessen door middel van, of in een tijd waarin digitale middelen heel erg belangrijk zijn. Dat is eigenlijk waar het over gaat. Hm. En data is uiteraard een enabler. Dus dat, ja, als dat niet op orde is, ja, dan heb je de basis niet op orde. Hm. Dus dan ga je het bedrijfsproces niet optimaal kunnen helpen. Maar dat is in mijn ogen, waar het over moet gaan. En als je op het moment dat je het op die manier benadert, gaan je stakeholders aan de businesskant, zoals ik dat dan even noem, die gaan ook beter begrijpen ehm, waar de relatie ligt tussen informatie en data management aan één kant en de manier waarop gewerkt wordt. Het wordt wel makkelijker. Ja, Als makkelijk. je het allemaal in beeld hebt en waarvoor het zeg maar nodig is en je richt het in, dan wordt het ook veel makkelijker, want dan kun je het uiteindelijk volgen. En dan Ja, kun je bepalen, klopt het wel of klopt het niet. ja, maar als jouw stakeholder zelf snapt dat het belangrijk is, Ja, dan heb je eigenlijk de belangrijkste verandering heb je al gerealiseerd. En dan is het daarna een kwestie van die persoon inrichten. ondersteunen. Ja. Door middel van datakwaliteitsmetingen of door middel van een data governance model of Ja. waar je dan ook voor kiest. Maar het punt is dat de belangrijkste stap is dat bewustzijn en die ownership creëren. Dat is het allerbelangrijkste. Dat is misschien wel 75% van het probleem. Dat geloof ik wel. Zonder dat ik er een exacte wetenschap van wil maken. Maar Ja. Nou ja, goed. Ja, ik kan natuurlijk niet zeggen dat ik er anders over denk. Dat is de reden waarom de podcast Data Bewuster heet. ja, ja, Omdat echt dat bewustzijnstuk, naar mijn idee, tenminste 80% wel zou moeten zijn van de verandering. ja. Maar goed, ook ik heb er geen studie van gemaakt. Nee. Nou ja, goed. Weet je, ik denk dat er nog heel veel werk te doen is, laat ik het dan zo Ja. zeggen. En dat is op zich ook Maar dit hartstikke helpt leuk. daarbij. Dus bedankt in ieder geval voor je bijdrage daaraan. Ja, graag. Graag gedaan. Dus ja. En ook bedankt voor je komst. En wie weet tot de volgende keer. Ja, wie weet. Dankjewel.